Ik sta hier bij de achterkant van mijn muur. Ja, hier stond dus een kluis en dat was een troll. Alleen die is helemaal verkeerd gegaan. Ik ben er oprecht helemaal kapot van. Kijk eens even. Kijk eens eventjes naar mijn muur. Kijk eens even mensen. Dit kan toch niet? Er zitten overal gaten in. De muur is helemaal kapot. Ja, ik weet niet hoe dat ik dit nog ooit ga repareren. Maar ik denk dat ik de builder maar weer eens even lief ga aankijken. Want het moet wel echt zo snel mogelijk gerepareerd worden. Want als jullie eventjes meelopen naar deze kant, dan kunnen jullie ook zien dat je hier zo, zeg maar, hier, ja, daar zit ook een heel gat. Omdat Mick en de pro hier ook met TNT hebben lopen klooien. Dus ja, dat is allemaal niet zo handig. Maar ja, wat doe je eraan? Ik moet het echt een keertje laten repareren, want dit kan echt niet meer. Maar goed, ik heb vandaag wel een nieuwe troll bedacht. En dit is er eentje die ik heel erg leuk vind. Kijk, Mick en de pro zitten mijn kasteel op te blazen. Dus ik ga hun kasteel opblazen. Dat is eigenlijk gewoon precies het idee van deze video. Ik heb hier dispensers, ik heb hier TNT, ik heb hier water, ik heb hier slabs, ik heb hier redstone, toortjes en wat buttons. En daarmee kan ik dus, als het goed is, een TNT kanon maken. Dat heb ik alleen al een hele tijd niet meer gedaan. Dus ik hoop dat ik het nog in me heb, dat ik het nog kan. Maar ik denk het eigenlijk wel. Ik ga wel eerst eventjes wat eten, want oh, wat heb ik honger. En hey, kijk dan mensen. Mick heeft nog steeds zijn ja, hoe noem je dit, gevangenis niet weggehakt. Hij zit nog steeds opgesloten. Oh, hij zit niet meer opgesloten. Hij heeft hier volgens mij zelfs gewoon TNT neergezet om uit te breken. Oké. Okay. Apart. Ze zijn gewoon heel clusterd aan het slopen, blijkbaar. Hey, wat is hier gebeurd? Waarom is mijn hele tankstation ook opgeblazen? Ja, wat is dit nou weer? Ik wil hier op een dag echt nog wat teruggaan, maar het moet niet helemaal gesloopt worden. Oh, ik word hier echt helemaal gek van. Oké, weet je wat? Des te meer heb ik zin om nu naar Krielstad te gaan en dat gewoon even compleet op te blazen met een TNT-kanon. Daar heb ik echt heel erg veel zin in. Oh, dit wordt geweldig. Ik heb er echt heel veel zin in. Ik maak geen grap. Ik kan niet wachten. Ik wil minstens net zo'n grote gat in die muur maken als dat Mick bij mij heeft gedaan. Dat is eigenlijk een beetje het doel. Dus laten we dat maar gewoon gaan doen. En ik heb hier ook nog flint en even kijken. Nee, ik denk dat ik toch nog even terug naar huis ga. Want ik moet nog even een beetje weer TNT pakken. Want ik heb nou maar 2 stacks en dat is echt niet genoeg. Ik wil minstens net zoveel damage doen aan het kasteel van Mick. Als dat Mick en de pro bij mij hebben gedaan. Hé, hey, en trouwens, de pro is ook gewoon de lul. Ik ga zo'n stuk van het kasteel ook gewoon opbouwen. Dat zie je. Of opbouwen. Afbreken met TNT. Ja, je ziet het nog niet heel erg goed. Maar zeg maar, achter het kasteel van Mick staat dus zo'n identiek kasteel. Eigenlijk gewoon precies hetzelfde. Maar dan die van de pro. En die moet natuurlijk ook kapot. Dus ik moet eventjes gaan bedenken wat ik dat dadelijk ga doen. Maar eerst moet ik nog even wat extra TNT halen. Oké, ik heb nog wat TNT gehaald. Ik heb nu 3 stacks extra erbij. En dat moet wel genoeg zijn, dacht ik zo. En oké, ik moet hier een beetje stil zijn. Want ik weet dus dat Mick en de pro de laatste tijd vaker hier zijn dan dat ze, ja, zeg maar, in Kleurstad zijn. En ik zit nou te denken, ze hebben natuurlijk hier al die traps die ik toen heb gemaakt met TNT. Al die mijnen hebben ze weggehaald, zie ik. Maar mocht er hier nog ergens iets van TNT onder het huis zitten, dan hebben ze wel echt een super groot probleem. Wacht, wacht, dat kan ik toch gewoon zien? Eens even kijken, ik heb hier wat, of een X, even kijken. Zit hier nog ergens wat TNT? Nee, helaas. Oké, dat is jammer. Oké, ja, anders dan hadden we dadelijk echt een veel grotere ontploffing kunnen maken. Dat was natuurlijk een stuk leuker geweest, maar hey, je kan niet alles hebben. Eens even kijken, ik ga hier wel gewoon eventjes naar boven bouwen met TNT, want ik heb geen andere blokken. Ja, dat is nou maar eenmaal de manier hoe dat het is. Hoppa, hoppa, hoppa. Hey, trouwens, ik ga hier wel even nog wat nieuwe blokken neerzetten. Dan kunnen we hier dadelijk nog een kleine ontploffing maken. Als we dan zeg maar hier oprichten met dat kanon, dan kan het best wel leuk worden. Ja, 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 ja. Oh, ik krijg denk ik zoveel zin in deze video. Oh, ongelooflijk. Eens even kijken. Als ik hier dan een beetje zo wat neerzet op deze manier, dan moet dit allemaal wel afgaan, denk ik. Hier kan ik nog best wel makkelijk op richten, denk ik. Ja, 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 mensen. Dit komt helemaal goed. Eens even kijken. Dan gaan we hier gewoon omhoog. Zo, hoppakee. Zo. En wat ik dan moet doen, is gewoon hier zo dat kanon gaan maken. En dit kanon kan niet heel erg ver. Ik kan nog een keer, als jullie dat leuk vinden, teruggaan met een wat groter TNT-kanon. Maar ja, daar heb ik op dit moment, of ja, daar heb ik wel zin in. Maar ik weet niet zo goed hoe dat het werkt. Dus ik ga gewoon een beetje zo beginnen. Hoppakee. En dan moeten we, als het goed is, dit doen. En dan zetten we hier even voor het idee een TNT-blokje neer. En dan moeten we hier deze, als het goed is. Dan moet ik hier dit blokje neerzetten. Dan moet hier water. Zo. En dan moet ik hier 1, 2, 3 redstone. En hier ook 1, 2, 3 redstone. En dan zet ik hier een button neer. En dan moet, als het goed is, hier een torch komen op deze manier. En als ik dan zo doe, dan, ja, dan zou dat dus normaal TNT spannen. En dan komt er 1 blokje hier en 3 blokjes hier. En dan schiet hij bam, zo recht vooruit. Kijk, dat is in ieder geval het idee. Nu de uitvoering nog. Maar goed, ik heb er wel vertrouwen in. Ik denk wel dat ik eventjes, of ja, ik ga even gewoon wat TNT erin doen. Even kijken. Oh, ik kan echt overal wel gewoon een, nou, ik denk dat de stack iets te veel is misschien. Weet je wat? Ik doe gewoon overal een halve stack in. Hoppakee, hoppakee, hoppakee. En hoppakee. Kijk, nu zit er overal een halve stack in. Ik ga wel eventjes wachten totdat Mick en de
GoPro hier zijn. Want ik wil natuurlijk wel dat ze dit helemaal in actie gaan zien. Dat lijkt me echt ontzettend leuk. Ik denk echt dat ze heel erg boos gaan worden. Ik ga hier trouwens ook nog eventjes wat TNT neerzetten zo. Kijk, dit moet hij wel halen. Ja, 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 100%. Het komt wel goed. Ik moet alleen niet zorgen dat ik mijn eigen TNT kanon opblaas. Maar ja, anders dan ga ik gewoon met de hand verder. En dan pak ik hier zeg maar deze aansteker. En ja, ik wil gewoon even een heel erg groot stuk van dit kasteel gaan opblazen. Oh ja, en trouwens, deze troll heeft voor iemand bedacht via mijn Instagram. Wil je nou ook mee bepalen wat er in de survival gebeurt? Volg me dan op Instagram, want dan post ik heel erg vaak een poll waar je kan stemmen wat ik ga doen. Of ja, zo'n balkje waar je kan invullen wat ik moet doen. En dan kun je dus gewoon mee bepalen wat er in de survival gebeurt. Dus wie wil dat nog niet? Hé, begin te volgen. Oké, ik sta hier al een hele tijd op Mick te wachten, maar ik heb echt geen idee waar die... Oh nee, oh, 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 oh. Hey, Mick, succes met opruimen. Doei, doei. Bam. Oh, waarom lukt het niet? Waarom lukt het niet? Wat is er aan de hand? Nee. Oh nee, wacht. Het lukt niet. Geen idee waar ik ben. Hoppakee. Doei, doei. Oh, yo. Oké, ik heb hier een heel stuk. Oh, oeps. Sorry, pro. Dat was niet de bedoeling. Of, tuurlijk wel. Dat was wel de bedoeling. Waarom ging je nou verkeerd met mijn TNT-kanon? Ik had hem voor de opname nog helemaal uitgetest en zo. En... Maar goed. Blijkbaar mocht het niet baten. Even kijken. Even kijken. Hoppakee. Oké, Mick. Ik heb hier in je kasteel wat in de fik gestoken. Succes. Ja, en ook onder je kasteel, want ik had er nog meer... Kijk dan. Mick, kom eens even kijken. Heb je dat gezien? Dat krijg je ervan als je mijn kasteel opblaast. Dan blaas ik hem gewoon terug op. Nee. Gaat je niet lukken, want ik zit nou in het water. Dan kan je hem niet raken. Doei. Ja, maar hier kun je me geen damage doen. Au! Oh, nee. Wacht, ik... Oké. Ik ben hier nu. Wat ga ik doen? Misschien kan ik nog even één keertje teruggaan om... Weet je wat? Misschien moet ik gewoon even een betere troll gaan verzinnen. Want deze werkte dus eigenlijk ook niet zoals ik had gewild. Het idee was dat die TNT, zeg maar, op die andere TNT schoot. Waardoor er een mega-explosie kwam wanneer ik die TNT-kanon afstak. Zo, dat was heel veel TNT in één zin. Maar goed. Het heeft niet zo mogen zijn, mensen. Het lukte weer echt voor geen meter. Maar goed. Ja, niks aan te doen, denk ik dan. Jongen. Ik denk dat het echt even tijd wordt om de bullen te gaan connecten. Want anders dan heb ik echt een super groot probleem. Hij moet echt even dit hele kasteel super goed gaan beveiligen. Zodat er niks of niemand meer doorheen komt. Maar voordat ik de beelden ga connecten, ben ik hier even in een museum. Want ik ga hier weer een hele hoop abonnees op het bord zetten. En bam, kijk eens even. Er staat weer een hele rij met allemaal namen hier zo bovenbij. Ik zal het eens een beetje inzoomen zo. Misschien staat je naam er wel tussen. Wil je nou ook op deze muur komen? Vergeet dan zeker niet te abonneren. En vergeet ook zeker niet even op deze video te klikken. Want in deze video heeft Mick mijn kluis gevonden. En daar gebeurde van alles waardoor mijn muur dus nu kapot is. Vergeet die video dus zeker niet te checken. En dan zie ik je hopelijk morgen weer terug bij een nieuwe video. Doei doei!